Vandaag ons Thema ist dessen was. Ein geisterfülltes Leben oder ein gutes Lebensstil. Oder ich würde gerne das Thema dessen was sagen. Ein geistliches Leben oder ein fleischliches Leben. Was lebst du oder was lebe ich? Ik had 3 vragen wat ik wel, meestvoets wie ons wel een beetje neerloten, hoe ik het gleiche, wanneer ik van jullie kan antwoorden hebben. De eerste vraag is dit. Wat meint geestlich zijn? De tweede vraag is, oder wat meint ongeestlich zijn? En de laatste vraag is deze vraag. Heeft dit zo'n als ongeestliche Christen? So muss man ein bisschen jullie Gedanken opnehmen. Aber ans Tags nehme ich von der uit Römer het 8. Kapitel. Und das sind 16 Vers. Ich weiß nicht, ich wollte können einplakken, some von diesen Vers, wo wir weniger oder nicht von haben. Aber die passen alle an das Thema nehmen. So, wir haben bloß ans schwinde Zeit nehmen und lesen Römer het 8. Kapitel, die erste 16 Vers. Da sagt es dit. So ist nun nichts Verdammliches an denen, die in Christus Jesus sind, die nicht nach dem Fleisch wandeln, sondern nach dem Geist. Denn das Gesetz des Geistes, der lebendig macht in Christus Jesu, hat mich freigemacht von dem Gesetz der Sünde und des Todes. Denn was dem Gesetz unmöglich war, sintemal es durch das Fleisch geschwächt war, das tat Gott und sandte seinen Sohn in der Gestalt des sündlichen Fleisches, und der Sünde halben und verdammte die Sünde im Fleisch. Auf dass die Gerechtigkeit vom Gesetz erfordert, in uns erfüllt würde, die wir nun nicht nach dem Fleische wandeln, sondern nach dem Geist. Vers 5 heißt es dit. Denn die da fleischlich sind, die sind fleischlich gesinnt. Die aber geistlich sind, die sind geistlich gesinnt. Aber fleischlich gesinnt sein ist der Tod. Und geistlich gesinnt sein ist Leben und Friede. Denn fleischlich gesinnt sein ist eine Feindschaft wider Gott. Mooi je dat? Wat zegt het? Fleischlich gesonnen te zijn ist eine Feindschaft gegen Gott. Sind einmal das Fleisch dem Gesetz Gottes nicht untertan ist, denn es vermag es auch nicht. Die aber fleischlich sind, können Gott nicht gefallen. Und weet je, mich hat interessiert, als ich war fresh ein bisschen studieren deed, wo klar an das Kapitel uitdrukken sind. Like keine Frau. Die, die fleischlich gesonnen sind, können Gott nicht gefallen. Kraken don't, wo wir das verzeker, dat geht dus nicht. Vers 9. Ihr aber seid nicht fleischlich, sondern geistlich, so anders Gottes Geist in euch wohnt. Wer aber Christi Geist nicht hat, der ist nicht sein. Das war ein ganz klarer Ausdruck. So aber Christus in euch ist, so ist der Leib zwar tot um der Sünde willen, der Geist aber ist Leben um der Gerechtigkeit willen. So nun der Geist, der Jesus von den Toten auferweckt hat, in euch wohnt, so wird auch derselbe, der Christum von den Toten auferweckt hat, eure sterblichen Leiber lebendig machen, um des Willen, dass sein Geist in euch wohnt. So sind wir nun, liebe Brüder, Schuldner nicht im Fleisch, dass wir nach dem Fleisch leben, denn so ihr nach dem Fleisch lebet, so werdet ihr sterben müssen. Wo ihr aber durch den Geist des Fleisches Geschäfte tötet, so werdet ihr leben. Denn welche der Geist Gottes treibt, die sind Gottes Kinder. Das ist in meiner Bibel, ist die Vers dunkel gedreckt. Denn ihr habt nicht einen knechtischen Geist empfangen, dass ihr euch abermals fürchten musstet, sondern ihr habt einen kindlichen Geist empfangen, durch welchen wir rufen, aber lieber Vater. Derselbe Geist gibt Zeugnis unserem Geist, dass wir Gottes Kinder sind. Wir werden bloß mal durchlesen. Das Kapitel geht in dasselbe Thema wieder. So, unsere Frau, die Frau,
Wat meint dat geestlich te zijn? Wer wil een beetje zijn gedanken mitteilen? En kijk, die 60 jaar, ze krijgt zo vrij veel hem de antwoord geven als de mannen. Wat meint dat geestlich te zijn? Mijn gedanken. Ik dacht, we willen alle wat te zeggen hebben, because we zijn toch alle geestlich. Oké, ja, de antwoord is dat we in ons natuurlijke leven worden, dat gaan draaien, dat we door wat geestelijke banen zijn doen. Ja, ik lees de antwoord. Fijne antwoord. Maar de lees van hem is voor dat ook gelijk toen er een gemeenschap waren. En dan mijn oude gemeenschap met God had, dan op eenmaal, dan denk ik ook dat als God denkt, en dan zou ik dan zien goed, wat we daar kan geestelijk gedaan. Oké. Ja, stem met. Ik word de nächste vraag met aannemen. Vielleicht merkt het de gewone zei die stil. Wat meint ongeestlich te zijn? Wat zijn jullie gedanken? Wat is een mens wanneer ongeestlich is? Oké, de antwoord is, wanneer ik ongeestlich zie, dan zie ik fleischliche. De fleischliche mens checkt niet en de eeuwigheid neer. Goed, fijne antwoord. Wat is nog een antwoord? Wat is ongeestlich zijn? Das ist was ich selbst passiert, was Oké, ik neem twee dingen uit die antwoord uit. Nummer 1, der is zelfzuchtig, die wil dus voor zichzelf leven. Nee? Nummer 2, der heeft niet een interesse voor God zijn woord. Gleich niet van God zijn woord te reden. Nee? Goed, stem zij erbij, ja. Aber ik wil nog meer gedanken. Wat is ongeestlich zijn? Okay, die heeft nicht dem Herrn Jesus oder Leben von Gott. Okay, dann habe ich meine letzte Frage. Jeft dit ongeestelijke Christen? Okay, die Frage ist, wil dat een falsche Christen zijn? Nou, dat lijkt. Je hebt dus nog meer vragen te beantwoorden. Jeft dit ongeestelijke Christen? Wer nicht im Geist Gottes hat, als de antwoord, es nicht sehen. Ik liebe los, wie je groot, steht we niet? Mijn gedanken. Ongeestelijke Christen, jeft het zo? Dat we hypocriet zijn. Over de heiselen zijn, ja. Was dat een lang grote nog Zahnen der wat vleeselijk haft je gehad, wat een haft je gehad, wat een Zahnpast, Oké, de gedanke is dat het Jeff helemaal zo dat ik later, wanneer ik terugkijk in mijn leven, dan zei ik bij eenmaal dat ik een area gehad van mijn leven dat vleeselijk was. Denk je, dat is dus ik die verstoor. En ik had het aber niet erkend als een vleeselijke denk. Ja, zo'n Jeff het. Dat is sure Jeff dat mijn leven is in staat. Oh ja, de antwoord is dat je hebt veel ongeestelijke wat zich christen aan. Oké, ja. Hier weer nog een antwoord. De eerste Korinther 3 rekent van zelf, galt en zelf en één stappel. En je ziet niet allemaal zo dat één stappel, dat is de geest. Dat is, dit is wat gezegd wordt. Ze zegt, je doet op something wat we geen weer hebben. Dan zegt het, en je zelfs wat zeggen.
samen de buur met hij en Stappel en Halt, zegt in 1 Korinther 3 kapitel. En er staat ongeestlichheid, er staat wat vleeselijkheid van wat er door reden deed. Wenn het zegt in ons, ze worden op een dag selig worden, zo er is Feuer, niet? Aber so wie es Feuer. Wat we vandaag, wanneer we moeten dit moeten maken, en dit zou ik wel aan ze danken en vieren. Wanneer we vandaag moeten zeggen, dat de Bijbel zegt, dat een ongeestlicher mens is niet een kind Gottes. Wat we een probleem daarmee hebben. We hebben een antwoord dat veel ongeestliche worden zich gleich Christen te nemen en ik stem zij met. Ik kan me niet anders voorstellen als wie ons neerleggen deze vrouw, je hebt het zo'n ding, je hebt het zo'n als dat het ongeestliche Christen wordt geven, dat veel van ons worden dan vielleicht even aan een gewisse persoon gedacht hebben, of gewisse personen gedacht hebben, wat zich unbedingt als Christen bekennen doen. En aber wie worden feilen dat dit mensen zijn, aber ongeestlich. Ik heb over dit veel gedacht in de laatste some tijd. En dat mij manchmal zo, en dat ik over dit gedacht heb. En daarom wil ik voor de vrouwen stellen, want ik wil hebben dat we worden alle ontvangen om dit te denken. Maar de feind wordt gleichen, wanneer ik en du ons worden in troost aannemen, dat ik zie jedenfalls in Christ, wanneer ik hem zo zeggen ongeestlich zie, of ik zie danach somehow in Christ, wanneer ik heb vielleicht mal een ervaring gemaakt, wat ik aankijk als een bekering. Aber geestlich zie ik niet. Einige mensen laten me zo, die zijn vandaag een dag een zeer schlimme val binnen, waarin zij, en dat denk ik staat, dat zij zijn ongeestlich. En hier würde ich eine lange Zeit nehmen, like, wat is de teken dat mens ongeestlich is? Aber wat ik wil zeggen is, dat de feind wordt gleichen, wanneer hij ons kan hineinführen, dat we en onze ongeestlichheid, er niet plus we, irgendwer, dat die wordt in zijn ongeestliche leeuw, wo hij binnen is, geloven dat hij in Christus wordt. En daar ben je het me zo, Römer het 8 kapitel is een kapitel, wat zeer klar en zeer scherp redet heeft, dat wanneer ik of du ongeestlich zijn, dan zijn we niet Gottes Kinder. Hebben een probleem damit? So de vriend wordt dan zeggen, ja, maar kijk mal, du hast jingst je damals nur die Eltern oder nur de Predje oder wo immer, en dat je die zin bekend. En dan word ik toch verzekerd troost te nemen, ja, dat is wat ik gedaan heb, maar ik ga immer van door wieder, mich krijg zo ongeestlich gevoeld. Oder sie zo ongeestlich gewaast. En zo ik leef als een Christ, sie over ongeestlich. Ik leef dat dit is een staat, wo de vriend wel onze familie zijn gaan. Ik zie bezorgd dat einige mensen zijn hier binnen en kunnen het onmiddellijk begrijpen dat mij fehlt actually nog een bekering. Want ik zie ongeestlich. Ik zie ongeestlich. So, ik zei, ik had 3 vrouwen, van je mij worden laten, vielleicht zal ik je nog een paar meer. Johannes, het 10e kapitel, vers 1. Da haben wir das Vers, das heißt es steht, wahrlich, wahrlich, ich sage euch, wer nicht zur Tür eingeht in den Schafstall, sondern steigt anderswo hinein, der ist ein Dieb und ein Mörder. Ich habe das hier nicht verstanden, dass das Janja, wem immer das hier dann nu im Sinn hat, aber dass das Janja ist in dem Schubstall binnen, der ist doch da binnen. Der ist doch Mann der Ewigkeit. Der ist aber anderswo, als das ist nicht der erste der, es sagt anderswo hineinsteigt, der ist ein Dieb und ein Mörder. Meine Frau und uns ist, das Janja, was 6 wird im Schubstall näher kommen, ist aus der Jesus Christus. Würde du en ik dem aankijken als een geestlicher mens.
Wegen, hij heeft een gouden levensstijl. Hij past aan dem Schubstal neer. Hij is einer van de eeuwige. Uiterlijk te bezijnen, grote hastig, keine moeite, dat hij niet ook de benen is. Hij is de benen. En andere weer, hij heeft alles doorgegaan, wat de broeken deed om een kind Gottes, because de am Schubstal neem ik aan dat we de Gottes zingen. Hij is alles doorgegaan, uiterlijk te bezijnen, en is een poort van de eeuwige uiterlijk te bezijnen. Wie deze persoon geestelijk. En ik geloof, we hebben alle klaar, wenn we verstaan dit bijspel wat Jezus hier heeft, dat deze persoon wird niet een kind Gottes. Waarom niet? Because die wird zes wanneer je komt als te de deur. Maar zijn levensstil wird zoals al de eeuwige. De andere begevenheid, meest dezelfde als Matthäus 22 kapitel, vers 11, en het zijn vergeleken bekomen met. Dit is waar de Chas uitgereiht is, en alle Vorseite, da ging der König hinein, die Gäste zu besehen, und sah all da einen Menschen, der hatte kein hochzeitlich Kleid an. Und er sprach zu ihm, Freund, wie bist du hereingekommen und hast doch kein hochzeitlich Kleid an? Er aber verstummte. So deshalb hat er nicht die Antwort gegeben, wo er erst näher kommt, ohne sein Kleid. Aber er wird du benen. Er wird ein Port von der ewigen Jas. Van daher is het wichtig dat u en ik ons vrouw. Wat voor leven ga ik? Oder vielleicht onze kinderen, wanneer zich bekeren dan, oder die gaan door deze tijd. Schreeuwen onze kinderen een nieuw leven, oder schreeuwen een ander levensstijl. En you know, dit is dood en leven onderscheidlich een van ander. Onze jugend en onze elderlied en wie met je joie. Had u en ik van jou een geestelijk leven? Oder have we een gouden levensstijl? Wat allebei fijn en passen heeft. Ik had het geleerd. Ik opgewassen werd. En ik geloof, wie zijn meest alles gesteld. Maar dan had mijn ouderen, because zij christen werden, had ze mij door al geleerd, dat als een christ, dat u niet stelen. Als een christ, jij u niet in slecht een ander mens. Oder als een christ, dan reedst u niet slecht te worden. En ze staat, vele goede dingen, had mijn ouderen mij geleerd, dat wist ik alle, als ik niet bekeerde deed. En ik leefde meer oder weniger, ik wil lang niet door de komst, maar ik had een gewisse over deze zaak. En ze staat zijn, wie meest alle geloof ik opgewassen. Wat dit kan doen is, dat een mens blijft en dit levensstijl. En yet, niet geestelijk worden het. Ik lees de antwoord wat we hier horen. Wat is een teken van geestelijk te zijn? Ik ga in je traag naar God. Ik ga in je traag naar God zijn woord. Is, geloof ik, een van de klaarste tekens wanneer een persoon geestelijk is. Dat is een van de eerste dingen wat even deel komt. Because dat is mijn kwaal geworden van leven. En God het levensstijl te leven, broekt niet een leven voor God zijn woord. Tim en God het levensstijl te hebben, broekt u en ik niet een leven te God hebben. We hebben bloos een model wat we gingen aangaan. Zo de vrouw van jou is, zijn u en ik geestelijk? Oder hebben we bloos en God het levensstijl? Jezus hij vraagt zijn jongen in Lucas het 9 kapitel vers 54. Daar vraagt hij zijn jongen maar eenmaal, weet je welches Geisteskinder ihr seid? Want u en ik moeten worden nadenken. En ik wens, we kunnen voor jou ons am hart neerkijken. We willen mal nadenken. Wat is de motief in ons leven? De ene antwoord weer eerst. Dat we worden in ons natuurlijke leven, worden we gaan omdraaien, of dat reisdraaien, en zijn dat geestelijke pad ervan.
En amen. Ik geloof dat is lading wat Jezus hier in zijn vrouw houdt. Wat drift mij en die? Wat ligt bij mij en die het heiste? Van wat van Koninkrijk doen du en ik schätze zamelen? Wo zijn we je zonnen? We kunnen even maar doorgaan wat wijzen onze werken. De Bijbel zegt dat aan ihre werken worden we in Canaan. En lieve zuster, voor ons, voor mij is het veel een te denken, nou ja, de half je zich bekeerd is, je getauft is, bij je mind gegaan. En het is alle je woorden uiterlijk te bezijnen wat het is. Wat het nodig is. En wie verzekerd om eenmaal troost binnen te vinden. Dat de half je dat alle deurs gegaan. Maar de woorden wijzen dat niet. Wie moeten maar eenmaal naar dat checken. Einige mensen wat du en ik worden gleiche tenane als geestlich. En wenn we de geestlich willen namen, namen we in Christen. Mij in het biblische woord niet door inge komen. En zo dat is wichtig. Terug naar onze vrouw. Wat meint geestlich je zonne te zijn? Ruim met het 8 kapitel vers 12 zegt es dit. No, nicht vers 12, het is vers 6. Geistlich gesinnt sein ist Leben und Friede. Dat is een van die. Dat is een van de eerste dingen wat passiert wanneer een mens geestlich wordt, dat hij vangt een leven om te speren. Als ik me bekeren wil, ik had er helemaal over gedacht. Ik ging tegen een confused door een andere tijd ders. Ik kon niet graag verstaan wat is een bekering. Ik weet dat een jugendlinger is dat ik door mijn vrouw deed, de predikers door vrouw deed, en vroeg dit, wat deed een mens wanneer een mens zich bekeren deed? En ik leef, ze geven me de goede antwoord. Ik had het vergeten wat ze mij zeiden. Ik leef ook de andere ziet weer dat ze dachten, dat weet u zeer goed. Dat is maar wat u weet. Ik weet niet wat ze alle gedacht hebben. Maar ik en mij, ik weet, zei er zijn anderen gekomen. En ik wist niet meer wat ik doen zou. En mijn gedanken dacht ik dat een bekering weer, ik would naar mijn ouderen gaan, ik would door mijn zinden bekeren. Ik had een aardige dingen, ik wist dat had ik zulke bekeren gaan. En ik would naar een aardige van mijn schoolleraars gaan en ik would door dingen bekeren, dat wist ik. Maar somehow dacht ik, en dan had ik het gevoel dat een de bekering would nog meer zijn als dat. En dat korte enkje, dat wist ik niet wat het werd. Ik ging later naar mijn ouderen, ik ging naar een aardige van mijn schoolleraars, gewezen schoolleraars, en had met een doorspraak en die gewisse dingen bekeren. En op het hemel voelde ik het leven van wat het gereden deed. Maar een goede dag, dat werd lang later, als, ik weet niet van wat voor de tijd im jaar dat was, dat is mij niemals wichtig geweest. Maar dat werd op een zondag, namiddag, zoveel weet ik, dat ik eenmaal de stem veilde. Ronald, du zult die hand geven. Du hast dingen in die leven wat u moet opgeven. En ik deed. Ik denk nog den avond. Ik geef me hand en ik reed dan ook met mijn ouderen. Maar den avond als ik dan slopen ging, of naar mijn bad ging, dat is het eerste maal in mijn leven wat ik leven veilde. Krijg zoals hier zei dit. Saß der Farsch. Geistlich gesinnt sein ist Leben und Friede. Wist du mir 2 Jahre verder gevraagd, bist du bekeerd? Ik would geloof ik unbedingt gezegd hebben, ja, ik zie. Hast geestlich het leven? Dat would mij zijn een zware vrouw geweest. Zo eens wurde dan nu vielleicht dessen, waar ik aankijken, oh, die deed zich groot. Hij zegt, hij is geestlich geworden. Dat is niet wat ik meen te zeggen. Dat we een verbindschap geworden. Op wat al dat eventje te buien gaat.
jässlich gesonnen te zijn, is leven. Nummer 1, dat is leven. Christus is in ons. Ons Leib wordt dood, jeng de zin. Nou, hier is een ander ding, maar wat we vielleicht meer een probleem hebben. Aber jässlich gesonnen te zijn, dat meint, wenn de zin om mir die non komt, dat du en ik gaan voetsen je veel, oh, hier wil ik niets met te doen hebben. Fleischlich gesonnen te zijn, dat is, wenn de zin om mir non komt, dan jankert mir de te doen, aber ik weet ik kan niet. So dan is er immer een janker wat ik heb, aber ik kan niet. Mir jankert, aber ik kan niet. Oh, wanneer ik moet kunnen, aber ik kan niet. Jässlich gesonnen te zijn is, ik wil niet. Jässlich gesonnen te zijn is, een leven je stroom vangt uit heran. Uit ons leven rand wordt eruit. Johannes 7 kapitel, vers 37, zegt es dit. En ik lees hem voor, dat Jezus in ihnen wird. Aber hij zegt, dit was, als 38. Vers, wer an mich glaubt, wie die Schrift sagt, von des Leibe werden Ströme des lebendigen Wassers fließen. Wofür mal jeftet sind, dat wie verzekeren Menschen mal Motor spreken. Dat mal wat jäsel jet. Fangen mal an, jäslich zu worden. Und wir schaffen und wir flehen, even vielleicht an uns selbst. Während Jesus sagt, dass wenn du und ich jäslich sind, wenn wir so glauben haben, aus der Schrift sagt, dann werden die Ströme rauskommen. Like, da hitzt ich mich auch so, dass wir uns vor der Pülle und schaffen mal sein, dass das dort kommt, dann das los. Jäslich zijn verbindt uns mit dem Vorder im 15. Vers. Ik lees dem Vers, dat is de 14. Vers, wat ik eerst zei, de donkelgedreckte. Denn welche der Geist Gottes treibt, die sind Gottes Kinder. Der Kapitel jetzt viel wieder. Ich weiß nicht, was wir von der mit unserer Glocke nicht schaffen, dass dem Charla eine andere Glockentisch gibt das hier, because ich sehe, die Lied von Charla kommen nachher, es ist von Sinne schon immer ist. Wir wieder bleiben beim an dem Thema ans nähern Lotte, Römer das 8. Kapitel, wir haben bloß ein sehr kleine Pässe davon genommen, wo das an dem Thema geschrieben wird. Aber wenn wir uns fragen, wenn wir uns selbst auf uns am Altar legen, fragen, sie echt jässlich oder lebe ich in Gottes Lebensstil? Fehlt mir das, jässlich zu sein? Mag Gott sich gut sehen, in auch gut.